Goedenavond allemaal, van harte welkom bij deze uitzending van het Alzheimer Café Venray, de uitzending van februari. Iedereen weet die te maken heeft met dementie dat het best moeilijk en pittig kan zijn om je leven vorm te geven, zowel voor de mens met dementie als voor zijn of haar omgeving. En ook deze mensen en hun omgeving hebben soms behoefte om eventjes ertussenuit te gaan, even ontzorgd te worden of even lekker samen uitstapjes te maken. Maar daar komt logischerwijs veel meer bij kijken dan wanneer je bijvoorbeeld vroeger met elkaar op stap ging. Toch kan dat wel een mogelijkheid zijn om samen nog even lekker op vakantie te gaan. Daar ga ik het vanavond over hebben met mijn gasten. Mijn naam is Nicole Wijnhoven en we gaan vanavond kijken naar op vakantie met dementie. Kan dat nog wel? Goedenavond. Ik heb 2 gastsprekers bij mij, Ria Hoebers en Willeke Vissers. Jullie zijn allebei vrijwilliger bij het vakantiebureau. En ik heb begrepen dat jullie zelf graag willen gaan uitleggen wat dat is en wat jullie kunnen betekenen voor de mensen met dementie. Dat klopt. Dan geef ik jullie het woord en dan ga ik lekker lui even zitten. Oké, dankjewel. Dankjewel. Nou, goedenavond allemaal. Van harte welkom. Fijn dat ik wat tijd krijg om u te vertellen over de vakanties met aandacht van het vakantiebureau. De vakanties van het vakantiebureau worden al meer dan 60 jaar georganiseerd. Onze vakantiegasten zijn voornamelijk redelijk vitale senioren die er tegenop zien om nog zelfstandig op vakantie te gaan en senioren die door een ziekte of beperking niet eenvoudig met de reguliere vakantie kunnen omdat zij dagelijkse zorg nodig hebben. Vakanties voor diverse doelgroepen. Wij noemen de vakanties altijd vakanties met aandacht. Dat is ook zo. Waarom? Het geven van aandacht, in welke vorm dan ook, staat bij ons centraal in de vakantieweken. De mensen die bij ons op vakantie gaan, voelen vaak wel de behoefte om even uit de eigen omgeving weg te gaan, andere mensen te ontmoeten, dingen te zien en te doen, maar durven ook of kunnen dit niet zo makkelijk in het reguliere vakantieaanbod. Wij bieden vakanties voor verschillende doelgroepen. Dat zijn dus de senioren zonder zorg of met lichte zorg, voor wie zelfstandig kan functioneren of lichte zorg nodig heeft. Mantelzorgers en thuiswonende partners met dementie. Binnen de doelgroep senioren valt ook de doelgroep mantelzorgers en een thuiswonende partner met dementie, die helaas de laatste jaren sterk gegroeid is. Het vakantiebureau onderkent de noodzaak voor mantelzorgers om een adempauze te hebben en organiseert daarom al vele jaren vakanties voor deze mantelzorgers. De vakanties zijn bedoeld om echtparen, partners, vriendinnen, vaders of moeders en dochters of zonen samen een vakantie te laten beleven en daarnaast om de mantelzorg even van te ontlasten. De vrijwilligers, gaat het dan over, hebben ervaring met mensen met dementie. Zij nemen indien gewenst op aangeven van de mantelzorger de zorg over, zodat de mantelzorger tijd heeft om eigen activiteiten te ondernemen en te genieten van de rust. Vrijwilligers bieden hen ook graag een luisterend oor. Uit ervaring weten wij dat de mantelzorgers het vaak ook fijn vinden om met lotgenoten te spreken en ervaring uit te wisselen en om gewoon weer even partner van of dochter van te zijn in plaats van verzorger te zijn. Ja, je kunt ook zien dat het heel ontspannen is, hè? Want er zijn natuurlijk ook, overdag hebben ze ook allemaal activiteiten. Dus dat kan zijn bijvoorbeeld dat ze een beautyochtend hebben. Ze kunnen met de pastor in gesprek gaan. Je kunt ook met een groepje kun je ook samen met de pastor in gesprek. Er zijn uitstapjes die ze ook hebben. Ook entertainment 's avonds met muziek of andere koor die komt zingen of een Sansi-koor komt zingen. Dus er is van alles te beleven bij het vakantiebureau. Wat kunt u verwachten tijdens de vakantieweken? Ten eerste zal de vrijwilliger aan het begin van de vakantie de verwachtingen van de mantelzorger en de partner bespreken. Dus elke vrijwilliger die daar naartoe gaat, het gaat allemaal om vrijwilligers, die krijgen dus gasten toegewezen. Dus het kan ook een echtpaar zijn, het kan ook
2 dames zijn of 2 vriendinnen. Slapen op 1 kamer. Je kunt ook een eenpersoonskamer kun je ook reserveren. Het kost iets duurder, maar in ieder geval dat kan dus ook. Dus het is wat je natuurlijk zelf wilt. Ten eerste zal de vrijwilliger aan het begin van de vakantie dus verwachten van de mantelzorger en de partner bespreken. Hoeveel zorg kan en mag de vrijwilliger overnemen? Wat wil men zowel doen tijdens de vakantie, samen of juist veel alleen? Ervaring leert dat veel mantelverzorgers het fijn vinden om met de andere mantelzorgers te praten of soms met de aanwezige pastor, zoals ik al zei, van gedachten te wisselen. De mantelzorger kan er ook alleen op uittrekken. Dus dat wil zeggen dat er wel ook uitstapjes zijn en dan mag de mantelverzorger, als hij dat wil, of de partner, dan mag hij dus ook alleen. De vrijwilliger neemt dan de zorg over. Maar ook een gezamenlijke wandeling waarbij de vrijwilligers de partner met dementie begeleidt, behoort tot de mogelijkheden. U als vakantiegast bepaalt het zelf dus. De vakantiegasten bepalen zelf of zij meedoen en er is voldoende tijd voor de eigen wensen om te rolstoelfietsen, rustig te puzzelen, een boek te lezen of gaan winkelen. Vrijwilligers kunnen daarbij begeleiden als dat gewenst is. Voor elke week stellen wij een uniek programma samen met bijvoorbeeld een muzikaal optreden, een rondrit door de omgeving of een creatieve workshop. Daarnaast zijn er in en rond de vakantieaccommodatie ook nog genoeg dingen te doen. Creatieve workshops, spelletjes en puzzelen, lekker samen eten, theater- of muziekvoorstelling, een beautyochtend, fietsen, gewone fiets, tandems, rolstoelfiets of duofiets en wandelen. Ria, heel even een vraag tussendoor. Dit is wat er allemaal te doen is op de vakantieweek, maar hoe gaat dat nou? Komt het proces dadelijk ook nog in beeld? Hoe doe ik dat nou als ik op vakantie wil? Komt er een intake? Of, Ja, daar is dit boekje. Dit boekje is Vakantie met aandacht. Nou heb ik achter een inschrijfformulier liggen, maar dit is dus het boekje waar je dus naartoe wil. Want er zijn natuurlijk verschillende accommodaties van het vakantiebureau. Je hebt, ik noem maar even op, Hotel Nieuw-Heidepark. Dat is een zorghotel. Hotel Denneheul, ook een accommodatie. Hotel IJsselvliet. En je kunt ook nog, als je wil, met vakantieschip de Prins Willem-Alexander. Is ook van het vakantiebureau. Gaat 4 keer per jaar, gaat hij dus varen. Daar kun je dus ook mee. Maar je gaat maar wat snel. Ik merk als ik dit zo hoor, dat ik op zich dat allemaal hartstikke leuk vind. Maar stel nou, ik ben mantelzorger en ik heb een partner met dementie. Ja? Dan wil ik misschien eerst wel weten, kan ik überhaupt wel op vakantie met diegene? Waar moet ik dan aan denken? Wat voor mogelijkheden zijn er? Maar ik ook, welke zorg is er bijvoorbeeld allemaal? Hoe kan ik die uit handen geven? Dus voordat ik zo ver ben om te kijken, waar wil ik heen? Ja. Wil ik eigenlijk eerst weten, is dat wel iets voor mij? Zou het wel iets voor ons zijn? Kan ik daar een gesprek over hebben dan met bijvoorbeeld het vakantiebureau? Dat kan. Je kunt altijd bellen. Mhm. Dus het is niet zo dat ze dan persoonlijk bij je thuis komen, maar het is wel zo dat je kan bellen. En dan kun je nog informatie vragen. Maar je kunt ook zeggen van de zorgcoördinator die neemt contact op met de gasten. En die bekijken dan of het wel of niet kan, in hoeverre dat er dan is bij de gast. En wat de mogelijkheden zijn. Ja, wat de mogelijkheden zijn. Ja. Oké. Ja, weet je wat het ook is? Je kan altijd op vakantie. Hoe dan ook. Alleen het is wel zo. Hoe ga ik op vakantie? Kan natuurlijk ook. Maar je kan met een taxi kun je gebracht worden. Je kan ook als je kinderen hebt, kan je ook. Mogelijkheid is dat je dus dat een van de kinderen jullie wegbrengt. Of iemand wegbrengt. Ophalen doen ze niet. Maar het is wel zo dat je voor eigen vervoer moet zorgen. Laat het zo zeggen. Dat is eigenlijk het punt. Om daar te komen. Ja, Dus je moet er zelf naartoe. Ja, je moet er wel zelf naartoe, ja. Op het moment dat je daar bent, dan wordt alle zorg en alle vervoer door het vakantiebureau overgenomen. Ja. Oké. Wil je ergens naartoe, dan ga je dus, wat Ria straks zei, met een taxibus. Of we gaan met de fiets. Of we gaan daar gewoon lekker wandelen, want het is een prachtig park. Dus op het moment dat je daar binnenkomt, wordt eigenlijk alle zorg van je overgenomen. Heb je een partner die ziek is, lichamelijk of geestelijk,
dan nemen wij de zorg over, zodat de partner ook kan genieten die week. Want dat is natuurlijk wel heel belangrijk, want die heeft het, denk ik, sommige momenten toch heel zwaar. En dan is het juist zo fijn dat je ziet dat een ander de zorg van je overneemt en dat jij ook kunt genieten in die weken. Dat is het mooie van. Maar ik kan me wel voorstellen dat er wel wat vertrouwen voor moet zijn. Hè? Dus ik kom met mijn partner daar. Ik ben gewend om hem alle zorg te geven die nodig heeft. En dan kom ik daar en dan komt er een ongetwijfeld lieve vrijwilliger, of misschien wel meer, op mij af. Maar dan moet ik wel eerst even zien wat zij kunnen natuurlijk. Want zij kunnen nooit dat wat ik voor mijn partner doe. Hoe gaat dat? Kunnen we daar samen in wennen? Mag ik ook aangeven, dit doe ik echt wel liever zelf. Of ik wil dit niet. Hoe werkt dat? Nou, jij voelt mij aan als het niet goed is, hè, wil ik? Het is namelijk zo, het is heel moeilijk als je nog thuis woont en je gaat op vakantie samen en je partner die krijgt zorg, laat het zo zeggen. Dan zeggen we tegen de partner van, luister het eens, geef het uit handen, laat het los. Is heel moeilijk. Ja. Wij kennen het. Het is echt heel moeilijk. Maar we proberen het wel. Wat Nicole zegt is natuurlijk van het vertrouwen in zorg. Wie gaat ons verzorgen? Mensen kennen ons niet. Die weten niet wie wij zijn. Die zien wel van, oh, dat is Ria en dat is Willeke. Maar verder. Maar ze hebben wel de hele week dezelfde zorg. Dus dezelfde personen. Oké. Die krijgen dus de hele week dezelfde. Dus zeg maar, wij hebben kamer 12, Willeke en ik. Kamer 13, kamer 14. En die krijgen de hele week dezelfde personen. Dat is voor fijn. de zorg. Ja. En dat is ook heel fijn. Ja. Maar we weten ook, we hebben ervaring in de dingen dat het moeilijk is om je te zeggen van, ja, doen jullie het maar, want dat is heel moeilijk. Ja. Uit Je mag handen natuurlijk- geven. Je mag natuurlijk ook je eigen wensen aangeven, Ja. want je hebt als partner zijnde toch je eigen ideeën hoe je iemand verzorgt en hoe je iemand verzorgd eruit wil zien. Kijk, we gaan altijd in gesprek samen van, God, hoe willen jullie het? En dan gaan wij kijken of we daar in zover in mee kunnen gaan, dat we die zorg ook zo gaan geven, zoals hun thuis ook een beetje gewend zijn. Kijk, het is natuurlijk altijd anders als dat je thuis een thuisverzorgster hebt, of thuishulp, of iemand. Dan doe je het lichtig toch weer wat anders. Maar we hebben alle hulpstukken aanwezig die er aanwezig horen te zijn. Als iemand daar ook nog een beperking bij heeft. We hebben tilliften, we hebben rolstoelen, we hebben eigenlijk... Alles is aanwezig. We hebben speciale badkamers met een heel groot bad. Als iemand dan graag toch een keer in bad wil, wat thuis misschien heel moeilijk gaat, dan zijn wij ervoor om met die persoon samen lekker in bad te doen. Ja. Maar dat gaat gedurende de week, kun je dat bespreken en aangeven of je dat fijn vindt Ja, of niet. oké. Ja. Ja, niks moet, alles mag. Willeke en Ria, ik kan horen dat jullie heel bevlogen zijn. Zijn jullie nou de manager van het vakantiebureau? Of volgens mij gaan jullie mee, hè? Met de vakanties. Ja, Vertel eens, Willeke. Nou, ik ben vorig jaar voor de eerste keer mee geweest op vraag van Ria van God, Willeke, zou dat wat voor jou zijn? En ik moet eerlijk zeggen, ik zag er ontzettend tegenop, want je weet niet wat je te verwachten staat. Ik ben zelf agogisch medewerker op het Vincent van Gogh. En ik heb jarenlang in de psychiatrische zorg gewerkt. En ik dacht, ik ga het gewoon eens kijken en ik ga het eens proberen wat er gebeurt en hoe het gaat. Ik moet zeggen, vanaf het moment dat ik daar binnengekomen ben, was er een warm onthaal, ook voor de vrijwilligers, heel warm onthaal. Alles werd heel goed uitgelegd. Je krijgt als vrijwilliger een papier waar 3 gezinnen of 3 koppels op staan, waar je dan als vrijwilliger voor gaat zorgen met nog iemand anders. Dus je doet het met z'n tweeën. We hebben nachtzorg, we hebben verpleegkundigen, we hebben een pastorale medewerker en we hebben heel veel ziekenverzorgenden. En ook nog mensen die helpen in de keuken. We hebben 4 of 5 dames die in de keuken, die voor alles zorgen dat het eten op tijd op tafel staat. Heb je bepaalde behoeftes aan iets speciaals, dan zorgen hun ervoor. Wil je 's morgens een kopje thee op bed in plaats van aan het ontbijt verschijnen, wordt daar ook voor gezorgd. Dus er zijn heel veel mogelijkheden. En heel veel vrijwilligers. En heel veel vrijwilligers. Vorig jaar waren hadden we 40 gasten en we waren met 37 vrijwilligers.
Dus bijna. Ja, je moet dan niet denken dat het 1 op 1 is, want we hebben natuurlijk dames die voor de keuken zorgen en voor het eten. We hebben 3 of 4 mannen die zorgen voor de bar, want s'avonds hebben we een bar dat je een borreltje kunt drinken. En die mannen die zorgen dan ook Ik voor hoor enthousiasme. Ja. Nee, maar we hebben dan ook die mannen die doen eigenlijk alle klusjes. Die brengen, als je binnenkomt, word je onthaald, worden de koffers al naar je kamer gebracht. Waar we dan later samen met de bewoners of met de gasten de koffer uitpakken. Maar die zorgen er ook voor dat de fietsen overdag klaarstaan. Die zorgen ervoor dat het treintje rondrijdt. Dus we zijn eigenlijk de hele dag een beetje in de weer om voor de mensen een zo fijn mogelijke week te maken. Om het vakantie te Ja. maken, ja. En wij Ria, jij hebt het al vaker gedaan, Ja. hè, begreep ik? Ja, ik heb En het smaakt naar meer steeds. Het smaakt steeds naar meer. Ja. En het is ook heel bijzonder. Daar komt een gast binnen en die komt natuurlijk onzeker binnen van wat staat er mij te wachten? Of wat staat ons te wachten? Nou, en naderhand dat het dus verder gaat, hè, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag. En dan zeggen ze zaterdag, wij moeten weer of vrijdag al, wij moeten weer naar huis. Wij zijn weer alleen, ook mensen die alleen komen natuurlijk. En die vinden het verschrikkelijk om weer naar huis te gaan. Want de aandacht is daar dan voor iedereen. Het is niet alleen dat u de aandacht krijgt of dat u de aandacht krijgt. Het is voor iedereen heeft aandacht daar. En dat is het mooie van de vakantieweek. Er worden vriendschappen gesloten, hè, zei u net. Daar zijn 2 dames vorig jaar mee geweest. En wij dachten eerst dat het zussen waren. Want die waren zo aan het... Nou ja, goed, dat mag ook natuurlijk, want het is gezellig. En die hebben elkaar leren kennen via het vakantiebureau. En die doen nou naar elkaar appen of bellen van wanneer ga jij weer, want dan kom ik ook. Dus er ontstaat ook heel veel vriendschap in zo'n week. Volgens mij is er een warme sfeer daar, dat begrijp ik tenminste van jullie. Ja. Nou, als ik dat dan wil, dan kan ik contact opnemen. Ik ga overleggen met de zorgcoördinator. Kan ik daar met mijn partner bijvoorbeeld naartoe? En wat voor kosten moet ik denken? Dat durf ik niet te zeggen, want dat weet ik niet uit mijn hoofd. Maar het gaat eigenlijk zo, je krijgt een folder, of je krijgt dit, een boek. Daar staat, die liggen daar trouwens achter, want die heb ik nou niet bij de hand. Maar er is een inschrijfformulier. En daar moet je dus natuurlijk je gegevens invullen, van wie je bent, waar je woont, of noem maar op. En dat gaat naar het vakantiebureau. En die schrijven jullie in. Dan gaat het naar de zorgcoördinator, dat is het hoofd van die week. Mm-hmm. En die gaat kijken dus, en kijk, jullie mogen allemaal mee. Het is niet zo dat jullie mee mogen. Ik bedoel, het is niet zo, maar jullie mogen allemaal mee. Ja, ik maak geen reclame voor het vakantieprogramma. Het is gewoon zo dat je dus mee mag. Alleen als het natuurlijk in erge mate is, dan gaan ze kijken, beslissen. Maar dat doen wij dus niet. Nee. Maar dat doet de zorgcoördinator met het vakantiebureau. Ja. Nou, ik denk dat je per persoon tussen de 1000 en 1100 euro zit. Ja. De kosten zijn, die zitten inderdaad wat ik gekeken heb, rond de 1100 euro per week per persoon. Dat is heel veel geld. Maar dat is wel inclusief het eten en het drinken en de uitstapjes. De uitstapjes komen apart en het borreltje s'avonds komt apart. Dat is nou wel jammer dan. Ja. Daar waren we net zo enthousiast over. Dat is best wel veel geld. En ik weet, het is niet voor iedereen weggelegd. Nee. Maar ik heb wat gelezen over het vakantiefonds. Ja. Kunnen jullie daar wat over vertellen? Weten jullie dat? Nou, in zoverre als ik het begrepen heb, is er in het dorp waar het hotel staat, daar hebben ze een speciaal fonds. En mensen met een heel laag inkomen kunnen daar een bijdrage voor hun vakantie vragen. En ik geloof dat dat iets tussen de 250 en 300 euro korting is op je vakantie. Dat klopt. Maar dan gaat het puur over wat je inkomsten zijn. En daarop wordt een berekening gemaakt. Kun je het zelf betalen of heb je recht op een korting? Dat klopt. Voor mensen die in een minimuminkomen zitten of een AOW hebben alleen met een heel klein pensioentje, die kunnen een aanvraag indoen voor een bijdrage vanuit het vakantiefonds. Dus dat vind ik wel belangrijk om te vermelden, want dat kan voor sommige mensen wel net een drempel zijn. En wat ik in ieder geval wil aangeven is, ga daarover met elkaar in gesprek. Wordt het vergoed? Nee. Nee, helaas niet. Nee, jammer. Ik hoor respijtzorg in mijn oor, maar daar valt dit zo niet onder. Volgens mij doen die geen vakanties vergoeden. Nee. Tenminste niet in deze vorm. Maar goed,
er zijn gelukkig genoeg mensen die wel kunnen gaan. Zeker. En die ook willen gaan. Ja. Ja. Die vrijwilligers, ik heb al gehoord, er is geschoold personeel, er is op allerlei vlakken, verpleegkundigen, koks. Is elke vrijwilliger geschoold of ligt dat ook een beetje aan wat hij doet? Ja, er wordt wel een verschil gemaakt. Want je hebt natuurlijk mensen bij die verpleegtechnische zorg en handelingen nodig hebben. Dus er wordt een verpleegkundige opgezet. Heb je bijvoorbeeld alleen iemand verzorgen, aankleden, wordt er wat meer naar de thuiszorg. We hebben ook mensen met suiker, daar wordt rekening mee gehouden. Dus we hebben eigenlijk op ieder niveau waar mensen daar rondlopen. En er wordt van tevoren ook een selectie gemaakt van die mensen horen bij die personen. Bij de vrijwilligers. Ja, bij de vrijwilligers die ervoor staan. Zodat er ook herkenbaarheid komt. Ja, maar er zijn ook bijvoorbeeld verpleegkundigen, die zijn gediplomeerd. Maar er zijn ook zorgvrijwilligers, om het even zo te noemen. Ik ben zelf verpleegster geweest, ik heb in de zorg gewerkt, maar ik mag wel zorg doen, maar ik mag geen medische handelingen meer verrichten. Dus dat mag ik niet meer. En daar is dan de verpleegkundige voor. En op elke gang, daar zijn dus 4 gangen. Die zijn allemaal een kleur, rood, blauw, geel en groen. Die hebben 4 gangen en op elke gang is een hoofdverpleegkundige aanwezig. Dus als er iets is, we moeten bijvoorbeeld, noem wat, blaasspoelen of katheter gezet worden of er moet gespoten worden, dan roept iemand van die zorgvrijwilligers er is, bijvoorbeeld ik noem mezelf even, dan roep ik de verpleegkundige en zeg, wil jij dat voor even gaan doen? Oké. Er is altijd zorg, dus het is zo, wat je ook wil vragen, er is altijd zorg, maar bijvoorbeeld ook voor steunkous aan te doen, iemand helpt met aankleden, iemand helpt ook met wassen of douchen, mag ook allemaal, dus het is allemaal. En elke kamer heeft ook een eigen douche en een toilet. Oh, dat is ook belangrijk om te weten. En er staan natuurlijk ook 2 bedden. En een kast, noem maar op. Dus er is van alles. Nou heb ik de indruk dat je als vrijwilliger, jullie in ieder geval, maar ik ga er even vanuit dat de rest daar ook heeft, er echt ook alles aan wil doen om de mensen naar de zin te maken. Hè? Ik hoorde van tevoren, voordat wij de uitzending begonnen al, dat Willeke, jij zei, we maken eigenlijk allemaal wat lekkers voor in die week, om het ook gezellig met elkaar te hebben. Dat vind ik een heel mooi voorbeeld. Je mag met je partner mee op een uitstapje. Maar stel nou, want ik hoorde net eens een hele dag bijvoorbeeld naar de zandsculpturen. Ik ga met mijn partner mee en het werkt gewoon niet. Hij kan dat bijvoorbeeld niet, voelt zich niet prettig of er zijn te veel prikkels of te veel onrust of wat dan ook. Kan ik dan terug? Is er dan een manier om, of moet ik de hele dag met hem uitzitten, zou ik bijna willen zeggen? Nee, dat hoeft echt niet. We hebben 2 rolstoeltaxis in gebruik, waar mensen met een rolstoel of gewoon mensen die gewoon zelf nog mobiel zijn. Maar wordt er onderweg of op de plekken waar we zijn iemand ziek, dan kunnen ze altijd naar het hotel terugbellen en is er altijd wel weer iemand die in staat is om diegene weer op te halen en terug naar het hotel toe te brengen. Ja, en het kan ook zijn, want ik wil ik aan, daar zijn ook natuurlijk vrijwilligers die met de auto komen. Mocht er nou iets zijn, dat er onderweg iets gebeurt, of dat iemand terug gaat wat je ze vraagt van, kan die terug? Dan wordt door iemand van de vrijwilligers, wordt er een auto ingeschakeld en die rijdt dus daar naartoe en die wordt opgehaald. Ja, opgehaald. Dus is fijn. Ja, ik kan me voorstellen dat dat voor mensen soms wel fijn is om te weten. Er wordt altijd van tevoren, die dag wordt altijd een Bob aangewezen, die dag ervoor moet zorgen als er calamiteiten zijn, dat die ook bijvoorbeeld met iemand naar het ziekenhuis kan rijden of naar de dienstdoende arts. Dus er is altijd, iedere dag wordt er iemand aangewezen die verantwoordelijk is voor als er calamiteiten zijn, dat diegene dan mee kan rijden. Dat is goed om te weten. Maar het is niet zo dat dat de enige is die nuchter is, denk ik. Nee, overdag drinken we niks. Ik wil het wel even benoemen. Ja, jij noemt de Bob, maar ik zei de Bob. Maar ik bedoel de vrijwillige chauffeur. Ja, ik denk niet dat de rest allemaal in die bar zit. Nee, het is wel... Ik zei het verkeerd, sorry. Ik zeg het met een grap, het is een serieuze gelegenheid. Zijn er ook dingen, want ik ben door jullie presentatie heen gefietst, waarvan jullie zeggen, die moeten we echt nog wel eventjes vertellen? Ja, weet je, mijn eerste ervaring was gewoon in 1 woord geweldig. Ik was ontzettend moe toen ik naar huis ging. Maar je doet heel veel vriendelijkheid op, dankbaarheid. Je krijgt er heel veel voor terug. Ja, het was gewoon in 1 woord geweldig. Het was zo'n mooie week.
Ja, je bent met mensen, we hebben soms zo'n beauty-ochtend en dan gaan we handjes masseren en nageltjes lakken. We hebben voetenbadjes, dan gaan we zeker lekker. Het is echt een verwenweek. En zo moet je het eigenlijk ook zien. Gewoon genieten en met elkaar buurten. Je leert heel veel mensen kennen. En het is gewoon ik vind het gewoon een geweldige week voor mensen die zo niet op vakantie kunnen, dat ze dan toch op zo'n manier de gelegenheid hebben om toch een hele fijne week te ervaren. Dat is wel een goeie wat je zegt, Willeke. Je doet contacten op. Want je bent een hele week met een bepaalde groep. Hoe groot is die groep ongeveer? We hebben ongeveer 40 gasten. Ja, 40. Okay. 40 gasten, ja. Willeke en Ria, nou hadden we het net over. Wij zijn hier eigenlijk met name gericht op dementie. Hè? Maar ik zag in jullie presentatie voorbij komen dat het vakantiebureau vakanties biedt voor meerdere doelgroepen, zal ik maar even zeggen. Als ik mijn partner dementie heeft en ik ga met hem op vakantie, zit ik dan met mensen die ook te maken hebben met dementie of zit daar allerlei zorg door elkaar? Allerlei soorten door elkaar. Oké. Het is niet alleen maar een groep, alleen mensen met dementie. Het zijn dus ook mensen die normaal functioneren, laat het zo maar noemen. Ja, dus de indeling is dan eigenlijk wat ik zag, lichte zorg of meer intensieve zorg. Ja. Die zitten bij elkaar, zeg maar. Ja. Oké. Nou zijn er heel veel verschillende vormen van dementie. Ook, iemand kan ook verder in zijn dementie zijn dan de ander natuurlijk. Is daar nog iets over te zeggen? Zijn er ook mensen met bijvoorbeeld een zware vorm van dementie? Of zien jullie over het algemeen alleen, of met name mensen die in een beginnend stadium bijvoorbeeld zitten? Ik zie jou al knikken. Ja, het is echt een beginnend stadium van mensen die wat verward zijn, de namen niet meer weten, de tijd, dat kan allemaal nog. Maar ga je wat verder, dat je echt gaat dolen en dwalen, zo noemen wij dat, dan denk ik dat je bij ons niet op de goede plek bent. Mm-hmm. Dan nog kan ik natuurlijk geen uitsluitsel geven, want er zijn coördinators voor. Maar ik denk iemand met zware dementie, dat die bij ons niet op de goede plek zit. Is ook wellicht heel moeilijk met herkenbaarheid natuurlijk. Maar goed, iemand kan altijd bellen met de zorgcoördinator om het te bespreken. Hè? Wat is wel mogelijk. Precies, wat er wel en niet kan. Ja. Stel nou, jullie zijn hartstikke lief en jullie zijn helemaal er voor mij. Maar het klikt niet tussen mij en een vrijwilliger bijvoorbeeld. Of tussen mijn partner en een vrijwilliger. Maar dan zitten we dan een week met elkaar opgescheept? Nee. Nee, dat is duidelijk. Nee, het is wel eens gebeurd en dan gaat de zorgcoördinator in gesprek natuurlijk met de gasten, waar dan de vrijwilligster voor zorgt. Mm-hmm. Dan gaat ze in gesprek met de vrijwilligster die voor die persoon zorgt. En dan wordt er gevraagd, wil jij ruilen met andere vrijwilligster, want het klikt niet met die persoon. Mm-hmm. En dan wordt er geruild. En dan ga ik naar, moet je mij noemen, ga ik naar de andere toe en dan wordt er geruild. Ja, dus dat kan ook. Dat kan ook. Ja, maar dat kan ooit, hè? Het kan best dat. We hoeven gelukkig niet met iedereen altijd vrienden te zijn. We hebben ook altijd, als we aankomen, de dag erop, hebben als verpleegkundigen en verzorgenden, hebben altijd, 's morgens nadat iedereen in het bed is, gaan we even met elkaar om de tafel zitten om te kijken of er ergens calamiteiten zijn, of het te zwaar is, of iemand tijd over heeft, zodat hij de ander weer kan helpen. Ja. Dus er wordt altijd de eerste dag na binnenkomst, wordt er altijd gezamenlijk bekeken met de groep verzorgenden en verpleegkundigen, van wat heb je nog nodig, of lukt het je met je 3 koppels die je hebt. Want je krijgt als 2 vrijwilligers samen 3 koppels toegewezen. En dan wordt er bekeken of je extra hulp nodig hebt, of dat iemand hulp en tijd over heeft, dat die dan weer jullie kunnen helpen. Dus dat wordt eigenlijk altijd de eerste dag eigenlijk al besproken. Ja, dat is fijn. En daarna, gedurende de rest van de week, kunnen mensen ook terecht bij die zorgcoördinator. Ja, absoluut, ja. En de vrijwilligers ook, neem ik aan. Maar het lukt me niet of wat dan ook, nog een laatste vraag. Ik heb er eigenlijk nog wel heel veel, maar een laatste belangrijke vraag. Ik ga met mijn partner, ik heb er nou een half uur over nagedacht. Waar ga ik heen? Waar ligt het? Waar ligt het? Waar ga ik op vakantie? In een mooie omgeving in Doorn. Waar ligt Doorn? Doorn ligt vlakbij Driebergen en het is bij de Utrechtse Heuvelrug. Oké. Ja.
Het is wel belangrijk om te weten, want ik had Zeker, begrepen dat ik er zelf zeker. heen moest. Ja, het Zeker. is ook een prachtig park op zich. Je rijdt eigenlijk het park op en dan rij je best naar achter. En dan zie je eigenlijk van een afstand uit, zie je eigenlijk het hotel al liggen. En je hebt er prachtige wandelmogelijkheden. Ik had een mevrouw met een zoon. En die wou s'avonds graag even eruit, even een rondje wandelen. Dus ik liep s'avonds naar het eten en dan bleef haar zoon binnen. Die was wat beperkt. En dan ging ik met de moeder van de zoon, gingen we s'avonds even een kwartiertje, een half uurtje wandelen. Nou, dat is geweldig. Dat kan dus ook. Mag de hond mee, Nee, hoor ik. dat Nee. helaas niet. Helaas. Jullie hebben zin in de volgende vakantie, volgens mij. Kijk, ik tel nu al af. Dus ja. Goed om te horen. Ik wil jullie heel erg bedanken voor jullie toelichting. Graag gedaan. Met name jullie bevlogenheid werkt aanstekelijk. En ik kan me voorstellen dat het fijn is als ik op vakantie ga, op een zorgvakantie. Want het is toch een andere vakantie als andere mensen misschien hebben. Dat het fijn is als er zo'n bevlogen vrijwilligers zijn. Jullie laten hier folders achter. En dan wil ik ook even voor de mensen thuis, kunt eventueel als u dat zou willen, de folder opvragen. Het begint met het hoofdstuk, is een zorgvakantie iets voor mij? Dus daar start het, is het iets voor mij, kan ik hier wat mee? Nou, verder staat er van allerlei verleidelijke dingen in. Voor nu wil ik jullie allemaal thuis heel erg hartelijk danken voor het kijken. We gaan allemaal de periode van de vastelovend in. Ik ga hem vieren. Misschien zie ik iemand, misschien niet. Daarna gaan we de periode van vasten in. Wij zien elkaar weer op maandag 9 maart hier in het café. En dan komt de geriater op bezoek. Ik zeg het elke keer en ik blijf het ook zeggen. U bent van harte welkom om hier binnen te lopen. Het is laagdrempelig, het is gezellig. U kunt vrijblijvend binnenlopen. Kom eens een keer kijken. We vinden het fijn als u er bent. Als u niet kunt komen of niet in de gelegenheid bent, natuurlijk komt er een uitzending, dus dan kunt u die van thuis uit kijken. Voor nu zijn dat de mededelingen. Ik dank u hartelijk voor het kijken en we zien elkaar graag in maart. Tot dan!